Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. De Ljelters kwamen deze week al in actie voor het bekertoernooi. De eerste ronde werd spelen in het Mandenmakerstadion. De tegenstander RKC Waalwijk, eredivisionist, en het waard een thriller in Waalwijk. Geen Robert Muren, geen Kelvin McIntosh, geen Schouten, geen Hoedemakers en Sambissa in de basis bij Cambuur. Zij krijgen al je rest van trainer Henk de Jong. Maar er is wel het basisdebuut van Maarten Pauwels. En diezelfde Pauwels is hier het eindstation op de vastzet van Antonia. Na 21 minuten voetbal komt Cambuur op vastsprong. Tjen de nummer 12 van de eredivisie RKC Waalwijk. En het wordt nog mooier voor de Ljelters, want nog voor het skoft is het hier nou onder jochter kont. Antonia. Voor de goal is Jamie Jacobs. Eerste vastzet naar binnen te draaien en daar is Jacobs. En hij kan van heel dichtbij doelman Grim passeren. Grim, Mike Grim, in die de zoon van RKC-trainer Fred Grim. Cambuur is soeverein en dan zitten we al in de 84ste minuut. Nog altijd in die comfortabele vastsprong. Maar in de slotfase zet RKC wel meer druk naar voren. En dit is een heel mooi doelpunt van Daniels. Lennart Daniels. Het is de ondersteuningstreffer. En dan had RKC nog zo'n minuten om nog op jacht te gaan naar de liekmakker. En die liekmakker die komt direct nog. In extremis. 4 in de blessuretijd. Is hier toch nog de liekmakker. Het doelpunt is van Gari. En dat betekent de 2-2. Een enorme domper voor de Ljelters. 4 in de blessuretijd. De 2-2 van Gari. In de verlenging wordt er net meer scoord. En hij 120 minuten voetbal. Maar de strafskoppen de beslissing brengen. Dit is de debutant. Mees Gootjes. Onberispelijk raak. Ek RKC mist net. 1-1 in strafskoppen. Dit is Mees Hoedemakers met de 2-1. En dan komt RKC-verdediger Melle Meulensteen en Stevens red. Mooi zijn linkerteen. En dan kan Moulin Cambuur naar de volgende ronde zitten. En hij faalt net. De Lietse Fransman, de middenvelder, hij benut zijn strafschop. En hij zit Cambuur naar de tweede ronde. Kleine teen Sonny Stevens bezorgt Cambuur de tweede ronde. Ik zie de krantenkop al voor me. Jij ook? Grote teen van Sonny Stevens, denk ik. Ja, voor mij al mijn tenen, ik weet het niet. Maar ik pakte hem in ieder geval en dat is fijn. Dankzij jou wint Cambuur die penalty-serie. Dat was een hele belangrijke, die ene redding. Ja, die ene was belangrijk omdat wij ook die bal allemaal goed inschoten. Ik zei net ook in de kleedkamer, er zat geen twijfel in. De keeper die raakte volgens mij de bal van Sven nog even aan. Maar voor de rest was alles perfect ingeschoten. Dus ook chapeau voor de jongens natuurlijk. Een dag later zit er een vrij relaxte training op het programma. De held van Juster, Sonny Stevens, praat wat met keeperstrainer Peter van der Vlag. Erik Schouten en Issa Colon rennen wat rondjes. En er is een partijfarm, met onder oren Kelvin McIntosh. In het bekerduel in RKC Waalwijk kwam hij net in actie, maar Taco Manje in Jong PSV farm met McIntosh naar alle gedachten werd het centrale duo met Erik Schouten. Het is de bedoeling dat we aankomende maandag ook gewoon dat we ook gaan winnen. Het zal niet makkelijk worden. Dus we moeten er klaar voor zijn. Ik heb het even opgezocht. Jullie hebben nog nooit verloren hè, voor Jong PSV. Als jij het zegt. Winnen op Sportpark de Hertgang is zo eenvoudig nog net. 10 keer spelen Jong PSV thuis, maar alleen nog FC Os woen in Eindhoven. Dit is het doelpunt van Sander van der Streek. Zijn 12e. Hij is nou derde op de topscorersranglist en hij valt al binnen de minuut. Dit is Bakker op Noor en die stuurt Tissoudali Jip. De waai is nog lang, maar hij loopt een krees oer Jurrius. En daar is de 2-0 voor de Ljelters. Tissoudali houdt mooi bal, zien vastsprong op de PSV-verdedigers. En het lopke is echt mooi. De doggen bij Jong PSV meerdere spelers maar uit het eerste elftal. En dit is Mauro Junior, hij is daar een van. Hij houdt de bal diep op Jordan These, die leidt de bal voor. En het is Cody Gakpo die naar een liedje jaloeren de 1-0 maakt voor Jong PSV.
Hier is het Jordi van Delen, die jouwt de bal om Daniel Crowley. En die had Ricardo Kip zoen. Een prachtige paas van Crowley. En Kip, hij bleef restig en scoot de 1-1 binnen. De assist komt dus van Daniel Crowley, de wichtigste man bij Cambuur, de alronde wedstrijden. En ik nou is hij dus weer belangrijk met deze prachtige paas op Ricardo Kip. Het verlies tegen SC Eindhoven thuis moest voortpoetsen worden in de uitwedstrijd in Jong PSV. Dat weer de opdracht van Cambuur. En ik moet zeggen, dat gaat vrij aardig, want hier is in de 13e minuut de paas van Molen, het matige uitverdediging van Solas en de prachtige schot van Kevin Schindler. Hij zet Cambuur na 13 minuten spelen op een 1-0 vastsprong. Maar hier is het Lundqvist die diezelfde Schindler stinlid. Een mooi paaskolos lid op de voortsprintende Cody Gakpo. En dat is de topscorer van Jong PSV. Die aarzelt net en 10 minuten later zit er 1-1 op het boord. En dan gebeurt er dit in de 16 meter. Daar komt Rossi invallen. Hij wordt vasthouden, trok Maxime Solas. Lichtjes, maar toch skiert zich er jou de gele kaart aan de verdediger van Jong PSV. En de penalty on Cambuur. Daar is Moulin. Hij scoort 2-1. Cambuur poetst het voor de eerste in Eindhoven voort. Dan krijgt Cambuur de corner van Hoedemakers. Komt voor bij Korte. Die krijgt hier de bal. Die draait en die draait. Kan hij zitten? Kan hij net zitten? Ja, hij zit al. Weer die maat voortwerk. En daar! Jawel! Kelvin McIntosh, 3 minuten na de rode kaart van Molen, is het de centrale verdediger van Cambuur die het op curieuze wijze de 1-0 voor Cambuur om weer te tekenen. Wij sjoggen maar genoegen nog even naar die corner. Hier komt hij bij Korte. Schieten, roept Kelvin McIntosh. Dat kan hij wel, maar matig. En dan is het diezelfde centrale verdediger die er mooi een prachtig omhaal erin zit. Nog maar even Sien, want er komt een hele mooie actie van. Huppakee, daar leidt hij. Nou, ik weet niet of dat aankomende maandag weer gaat gebeuren. Maar als ik dat weer kan doen en de winnende kan maken, dan graag. Ja. Heb jij hem wel weer eens vaak teruggekeken of niet? Ik heb hem heel vaak teruggezien. En hij blijft bijzonder, ook omdat je natuurlijk daardoor de 3 punten pakt. Dus dat is het mooiste eraan, ja. Ja. En waarschijnlijk ook 3 dagen spierpijn gehad. Dat niet, maar nee, hij voelde lekker. Ons af hier dit Cambuursjournaal. Wij binnen er vanzelfs weer als er weer spelen wordt. En dat is dus Mandy. Dan speelt het Cambuur dus de uitwedstrijd op de hergang op Nijtjen Jong PSV. En dan ben wij er teasie weer met een nieuw Cambuursjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.